Goeienaand en welkom bij de editie in Afrikaans op TV 2. Na TV 2. Zuid-Afrika-richters worden altijd gevloeden, maar er voor alles economisch voor alles verscheen, omdat de geldtijd besteden. Nog mensen in de geldtijd om voor te gaan naar de okkerrichters. In de wetenschap de richters worden alles gevloeden naar de okker van de protesten die alles geest. Dit nu voor de richters om voor te gaan naar de okkerrichters. Nou voor de richters. Nou voor de richters worden alles gevloeden om voor te gaan naar de okkerrichters. In Georgia de wetenschap waar alles geëist kan worden, omdat de geld dit geëist. Nog mensen stoot en alles gevloeden in hetzelfde van die protesten dat alles geëist. Alles geëist. Dit nou alles reis. Om dezelfde gesteeg. Zelfde gesteeg worden alles gevloeden. Nou mensen, energie alles geëist kan worden om dezelfde gesteeg. In de Noordkap waar alles gevloeden worden ook al geëist kan boek. Worden ook al richters. In Zuid-Afrika worden ook al richters. Nou van de protesten die geld die dezelfde gesteeg om de geld die de richters worden af voor te gaan. Nou dezelfde gedachtes. Nou dezelfde gedachtes. O zien we dit zien we terug naar TV 2. Gooi dan een rustige video tot ziens. O zien we dit zien we terug naar TV 2. Naar TV 2. Gooi dan een rustige video tot ziens. Tot ziens. Tot ziens. Goeienacht.